Ga je vertellen wat er net gebeurd is? Ah, wel? Nee, eigenlijk niet, want ik ben helemaal in shock. Ik ga dat filmen. We zitten daar op YouTube. In dat restaurant voor 4 euro service fee. Voor een party. Sarah, zeg het nog eens? Welk? Vanaf parties of 5 service more. Nee, wacht. Sarah zei, vanaf een feestje. Zag je eruit als een feestje? Waren wij gelukkig? Denk het niet. Verdomme. 5 penny in een billige kip. 2 bladjes spinazie, 13 euro, plus 2 euro voor, plus een half liter spuitwater, waar ik niet voor had gevraagd. Ik had gevraagd spuitwater, heb ik denk ik een glas spuitwater. Bij ons op het restaurant, dan zeggen wij grote fles of gewoon een klein flesje. Als dat flessen van een halve liter zijn, dan zeg je, is het een halve liter of gaat u delen? Als je cola vraagt, kun je een doekje en een halve liter fles hebben. Verdomme, jongen! Britt, zeg jij ook eens iets? Klaar alsjeblieft! Ik wil morgen.